Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. We moesten er even op wachten, maar nou is dit dan toch op het programma. De wedstrijd tussen NAC Breda en Cambuur. Een onvervalste topper voor zelfs. En het is spietig dat het in omstandigheden spelen wordt zoals het nou spelen wordt. Maar niettemin, als Cambuur deze wedstrijd weet te winnen, dan is ze koprenner van de keukenkampioen-divisie. Dat klinkt lekker. Nou, ik weet het wel. Ik weet de stand wel. En ik zie ook wat er al gebeurt, maar ik ben er net zo mee bezig. Het is gewoon wedstrijd voor wedstrijd. En Riek rekent het ook meer net. Nou, laten we dan de eerste zien naar die eigen selectie. Hij is aardig rom, hè? Er ben nog maar een peer net. Waar kunnen bij zo'n leaks net spelen komen in deze wedstrijd? Nou, iets kolon komt iets te betekenen, die kan vreed werden. En Ragnar, hoor het Mangoen. Ja, en Pieter, uw keeper. Pieter Bos, die had wat les van de voet. Die is een week of 6 tot 8 uur. Dus en voor de rest hebben we het al goed staan. NAC Breda had de enige problemen met corona. Er waren nogal wat mensen besmet en er is zelfs een fysiek uitgaan om deze wedstrijd nog net te spelen, maar daar had de KNVB een stokje voor stutsen. Dus spelen. De vraag is dan, treft Cambuur nou een heel matig NAC-team? Nou, dat denkt de trainer van Cambuur Jussi zo horen. Nee. NAC had morgen een goede ploeg, die wil een spootje lichten. Maar het weer wordt terecht dat die vorige wedstrijd doorgang. Ik had in contact met Maurice Steinhoorn. Nou, die geloof ik gewoon. En die was zelf ook hartstikke ziet, zijn familie, zijn gezin. Maar ik de jongens. En daar mag je goed op elkaar passen. Dat jetsa. Maar morgen is gewoon 2 ploegen. En dan ben we sportieve vijanden. En dan gaat het gewoon om winnen. En NAC had morgen een hartstikke goede ploeg staan. Een topper dus, NAC Breda en Cambuur. En dan wordt zo'n topper spelen zonder publiek. Dan ren je dus het veld op, met hege verwachtings. Je joggen in dat grote stadion om je heen en er zit net meens Erik Schouten. Dat blijft toch raar, hè? Ja, vervelend. Jammer, vervelend, zonde. Eigenlijk alles. Voetbal heeft natuurlijk met publiek te maken en dat is doodzonde dat dat er niet is. Alleen, we moeten toch gaan voetballen en dat doen we al weken. En hier is het ook altijd een gekke huis en dat missen we ook al weken. En we gaan er gewoon heen met instelling om te winnen. En het is even niet anders dat het publiek er niet is. Nou ja, en dan de wedstrijd zonder publiek dus in het Radverlagstadion in Breda. Werd Cambuur vanaf het begin al de toon zetten in de wedstrijd. Hier krijg je de Ljouters een vrije trap, maar die wordt heel rap naam. En dan is hij al onderwijs, Giovanni Korte. Dat is de vervanger van Isaac Calon. Die kwam alleenig op keeper Olaya. Nou, net helemaal alleenig, want er zit nog een centrale verdediger bij. En zij hier het eigenlijk binnen een minuut al 1-0 voor Cambuur wezen kunnen. En dan ben we amper een minuut verder op de tweede kans die Chinnet er al aan. Die begint bij Giovanni Korte en die komt uiteindelijk uit bij Muren en die jast hem krijgt door de goal heen. Nou, dan ga je oorlog minuut spelen en hier Cambuur al 2 doelpunten maatje kennen. En daarmee waard de toonzet in deze wedstrijd. Cambuur wie gewoon volle beter als NAC Breda. Dat een protte meisje miste, dat weet ik wel. Maar ja, aan de andere kant, als je saspilies wat NAC Breda die ze laf als wat, dan kun je nooit de wedstrijd winnen. Dit schot van Muren wordt nog gepakt door de keeper. Die is goed, Nick Olij. En dan eindelijk gilder is wat gebeuren aan de kant van NAC Breda. Die hier even nog net onvallend daar komt. Maar hier wel in balbezit komt. En dan wordt er de overtreding beginnen en dan moet er een vrije trap komen. Die vrije trap die zal naam worden toch Luis Fiorini. Een schot in het elftal van NAC Breda. En dat doet hij goed, want hij schielt een mooi de 16 meter in. En hop, dat is toch een prima redding van de keeper van Cambuur, Sonny Stevens. Ja, Sonny Stevens, die op een goal. Hier wat les van de Jermtakken, maar Koer toch spelen. En nou ja, hij had net zo vol op de bank kregen, dus dat heeft hij Maarten goed oplost. Daar komt de corner van NAC Breda, die wordt de 16 meter in. Oh, dat is een mooi hakje. En dan is daar het schot van Hooijdonk, maar ik daar geen problemen voor de keeper van Cambuur. En zo is het 0-0 en is het eigenlijk het wachtje op het eerste doelpunt van Cambuur. Dit weer trouwens net onaardig van NAC Breda. Balbezit voor de Ljouters. Aan de linkerkant is het Giovanni Korte die het heel actief hier de combinatie ongeet. De bal weer rondkrijgt. Dan op Rjoksjoch dat hij de vrijheid leidt. Precies daar bij Breij. Die kan hem dan voorkrijgen. Is het Jamie Jacobs die het op de peel kopt. En Korte die zei ik dank u wel. Ik ben alert bij de rebound. En zo komt Cambuur in de 38e minuut op een 1-0 vastsprong. Toch een doelpunt van Giovanni Korte. Nee, die vlag bleef omleeg. Het is geen boetespul. Prima, mooi dat Korte dat doelpunt maakt.
maken zelfs als invaller van Calon. Hij is heel fanatiek dwanden en verzinnen dit hekken. Hier kan je zien dat het absoluut net een spul is. Kopbalsie van Jamie Jacobs op de peel en daar is Schouten. 1-0 voor Cambuur. Nou, nog maar een keer dan, omdat hij zo mooi is. Hij zet het zelf op, dat is dan weer heel leuk. En dan komt er de voorzet, de kopbal, de rebound. 1-0 voor Cambuur. En zo had Cambuur Varskoft toch een keer scoort. En dan weten de Ljouters dat er vanuit het Breda-kamp wel eens een keer een reactie commercieel. Want om nou een 1-0 te staan te verdedigen, ja, dat is echt niet al te handig. Maar het is Cambuur dat weer onvalt. Hier, maar een onval terug de as. Die werd voorzet en dan is het haast een eigen doelpunt van de centrale verdediger van NAC Breda. En die Kinnemer krijgt nog voorloos zitten. Het is een actie van Dion Malone, de onvierder van de Bredanaars. Dit is Kelvin McIntosh. Nee, Mitchell Paulsen overdrooit hij mooi voort. Ja, prachtig. Schitterende actie. Mooi paasje van Kelvin McIntosh. En hij het blieft mooi. De Limburger die hier in het zuiden van het land toch scoort. Hij hoorde Robin Mollin uit de basis. Krijgt hier de bal, draait prachtig voort van zijn tegenstander en mikt hem in het uiterste hoekje. Mooi, mooi, mooi. En daarmee pakt Cambuur eigenlijk in de oorwinning, want dan weet je, daar komt NAC Breda net meer aan te pas. En zo hebben we de Ljouters draaien kostbare punten in de knip. Het is alleen nog even de vraag, hoe volle wordt het? Hier wordt Muren lanceert terug Jamie Jacobs en is de ter van de goal. Giovanni Korte van Sint-Wadde, de trede voor Cambuur. En dan is het feest, want dan is het Muren die dus een keer de voorzet jouwt. En de oormaker jit dan in dit geval Giovanni Korte. Meestal is het oorsom. Maar dit is een mooi paasje zelfs van Jamie Jacobs. En Muren kiest op een prachtige manier de vrijheid. Wacht het heel goed en zucht dan dat hij vrij is. Giovanni Korte. Zak in Cambuur op een prachtige manier deze wedstrijd uitvoerballie. Want ja, 3-0 vastsprong, dan weet je, daar zal niks meer om gebeuren. Of misschien nog een eigen doelpunt erbij. Dat zou we samen kennen vanzelfs. Dan maakt hij weer een hele grote score. Hier is Sambisa die het in balbezit komt. We zitten in de dying seconds van de normale tijd. Die spat dadelijk zoer in de extra tijd. 2 minuutjes kwamen erbij. En de onval gaat gewoon terug. Sambisa on balbezit kan heel vier komen. Leidt hem naar Korte. En dan boom. Jamie Jacobs zelf eventjes. Jawel. 4-0. Cambuur pakt een enorm grote oorwinning op NAC Breda. Dat zelfs zwier gehavend wie je dat maar wel constateren. Maar de teleurstelling is er net minder om. En de doelpunten van Cambuur wien er net minder mooi om. Want dit is echt een echte fraaie hier. Nou, dit stiert hem. 4-0 winnen in Breda van NAC Breda. Dat nog nooit verlen hier. En er is maar 1 man van de wedstrijd. Dat is de 2 keer scorende Giovanni Korte. Hij weer de man van de wedstrijd. Waarom? In het stadion van NAC glorieerde hij. Zo, dat was wel echt lekker, ja. Dat was wel echt lekker. Ja, klopt, ja. Was het toch niet ook een beetje bijzonder voor je? Zeker weten, zeker. Dat gaf ik ook net bij Fox aan. Gaf wel een extra lading mee. Je hebt veel meegemaakt hier. Vaak onrustig en alles. Ja, ook een volksclub. Net als Cambuur natuurlijk. Een hele mooie club. Maar gaf extra lading, maar ja, het ging heel lekker. Was je nerveus toen het begon? Toen je opkwam? Hoe was het? Zeker weten. Ik heb nog nooit zo'n slechte warming-up gemaakt, denk ik. Ja, dat was echt bizar. Dat was echt heel slecht van mezelf. Maar toen het begon, zat ik gelijk goed in. En goed gedaan. Ik wil toch even naar die derde goal, jouw tweede. Want wat een heerlijke aanval was dat. En die Muren die kijkt. En jij in het centrum, je zit je los te scheuren van die tegenstander. Alles klopt, hè? Ja, het was echt een hele mooie aanval. En dat is wel mooi. Want Robert en ik hebben het er heel vaak over. Eigenlijk andersom. Want vaak speelde ik op rechts. En dan gaf Robert... Ik geef die bal gewoon eigenlijk blind. En Robert keek nu 3-4 keer. Liet hij me net zien. Dus dat is wel mooi dat Robert die bal nu op mij voorgaf. In plaats van andersom. Ja. Ik ben uitermate tevreden hoe we de dienen. Natuurlijk zien een NAC die wat meestal mist. Er zit nog steeds een goede ploeg. Goede spitsen. Daar hebben we echt goed in. 1 kans wij ook. Een kopbal volgens mij. Ja, en voor de rest hier... ik word richting 8 gekend. Maar we zien een NAC natuurlijk wat hun probleem had deze week. Ja. Maar het wordt heel goed gegeven. Want als je een ploeg die wordt gemarkeerd is, is het vaak het moeilijkst. En dan hebben wij eigenlijk net aan. En dan is dit de stand. Cambuur Boppelhoorn in de keukenkampioen-divisie. 19 punten uit 8 wedstrijden. NAC Breda 1 punt en een wedstrijd minder. Almere City in de Graafschap Bleeuwen op het Vinkentouw. In het laatste plak is nog altijd voor FC Dordrecht. Maar 5 uit 8. Mooie punten voor Cambuur. 3 stiks om precies te wijzen. En dan ben je dus koprenner in de keukenkampioen-divisie. Hoe lang? Dat moet blijken van. Kom er vreed. Daar staat de eerstvolgende wedstrijd alweer op het programma. Thuis is Rode JC uit Kerkrade dan de tegenstander. En dan ben wij de sneu vanzelfs ik weer maar een nij Cambuursjournaal. Graag om dan.
Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.